hoe is het? Ja, best. Ja? Ja. Voor mij naar het project. Wat is het voor project precies? Nou, de skaafsessies ben eigenlijk al eerder begonnen. We hadden hier al een keer eerder een versie van dien. Dat wie mij een klassiek pianist, Wiebe Kaspers, en rappers. Dat skuurt ik lekker. En nu wonen we een tweede variant aan. En ja, dat moest wel een beetje skierien natuurlijk. Dus nu hier we metal en Friese dichters. Ja. Kom maar aan om te spreken. Waarom maar dat skuren? Wat is de achterliggende idee? Wat prikkel je dus? Ja, het prikkel je. Het moet combinaties wezen die is net verwacht is. Om te laten zien was het alle keer nog meer mij taalkist waan. Behalve uit een boekje vallezen op een podium. Ja. En waar begint het mee? Met de spoken word, de gedichten zelf? Of let je hem dat gewoon met die muzikanten uitzieken? Hoe werkt het dit eigenlijk? Nou, de eerste keer hadden we het echt in een snelkookpanconstructie dien. Dus toen binnen de rappers en de pianist gewoon samen per uur aan de slag gingen. En nu hebben we het iets professioneler ompakt. Dus we binnen eerst begonnen met de teksten schreeuwen. En op basis daarvan ben ze de studio indoken en gaan ze in 4 uur, heug uit, dit makken. Wow, nou, Ja. daar zit ik klaar. Druk op dus. Ja. Nee, dat levert prachtig mooie, gekke, wonderlijke, maar fantastische. Ja, het is een beetje crossover haast. Hè? Het zijn rustige stukken en dan hier zwelt het doen. Ja. Het is best wel breed, hè, wat dat onbelangrijk is. Het is heel breed en elk nummer is ook weer helemaal verschillend. Ja. Dat is ook wel heel cool om te zien. Ja. Maar wat vooral heel leuk is van dit project is de meesten die deze keer mij dogen, daarvan binnen een aantal van die het helemaal net Fries kennen. En die het voor dit project speciaal in het Fries kreun hebben. Maar dat won je Bob beslist dus, het Frieske sisma centraal stellen. Ja, wie eigenlijk wie kwam in gesprek met de provincie, een tijdje over Frieske taal en hoe we daar meer mee kunnen doen. En van nu dichter bij Leeuwarden, de organisatie die hierachter zit, stimuleren we dat eigenlijk nooit. Wij zijn net van, de mast in het Fries schroeven of de mast iets met het Fries doen. Alle talen bewolken. Ja, alles is welkom, maar net dat het verplicht is. En ik merkte bij de meesten dat ze wel graag wat meer met het Fries wonen waren. Dat ze wel nieuwsgierig naar wien, maar net echt wisten wat ze daarmee moesten doen. En toen ben ik in peteergang met de provincie van, nou, zo'n we net dit project kennen doen, waar het de uitdaging is om in het Fries te schreeuwen. Terwijl het echt een dikke metalband achter die haast. Nee, dan is het stoffige van het Fries er wel oud is. Nou, dat ligt bij mooi. Ja. Hoe best bij de muzikanten te lonen kan? Dat is eigenlijk alle credits naar Abel, de producer. Abel de Grefte, hè? Ja, Abel de Grefte. Ja, die zit bij ons in Skaaf. Boven in de studio's. En samen hebben wij betocht om dit te doen. En Abel had alle muzikanten samengesteld, samen met Jouke. Dus Jouke had hem daarin heel wat geholpen. Ja, de drummer. En de spoken word artiesten ook dezelfde vraag. Hoe best hij bij Tolonen kan? Hij merkt zag dat past wel een beetje, of juist net? We hebben een aantal mensen die we benaderd hebben, maar we hebben een inschrijving die werd echt heel volle respons op kwam. En daar hebben we acht uitgezocht. Wij dachten dat het een hele mooie mengelmoes van verschillende soorten mensen is. Ja. Had je hoort gelukkig in de studio, ik ben er hartstikke blij mee. Maar dan wat je hem er verder mee doen? Wat is de bedoeling verder? Uiteindelijk willen we nog wel een plaatmeidje in mij. Dat is wel, ja, dat past gewoon heel goed. En meer optreden. Dus festivals volgend jaar, huppatee. Oké, maar het is echt wel een soort roenreizende act worden dus. Ja, dat is wel het doel. Ja. Ja. Ik roep steeds skaafsessies, Sahit het ook of net? Ja, zij heet het. Dat klopt helemaal. Afdeling metal. Ja. En de vorige schaafsessies wie Skaaf met SCH. En deze nemen we toch wel de skaafsessies met SK. Haha, helemaal goed, ja. Bestel wordt metal-minded? Nee, net helemaal. Maar ik kan het wel heel bot waarderen, Ja, de energie is fantastisch. Ja, hè? ik vind het wel heel, heel mooi. Hè? Dus misschien stiekem door dit project toch een beetje metal fan worden. Helemaal goed, ja. En het leuke van die spoken word artiesten, die bent natuurlijk vaak gewend om solo op te treden met een bepaalde tekst. Die gaan er ook helemaal voor. Ja, hè? het is echt fantastisch. Echt, bij elk optreden of bij elk ding wat ik van hun maak ik krijg ik een beetje trin van trots, zeg maar. Ja, dat is echt heel apart, maar het is zo mooi hoe ze zichzelf uitdaagt om echt compleet all out te gaan. En ja, ze schreeuwen en ze is kinder en ze jou het vol overgaven. Dus het is voor hun een heel nij ding. En het is gewoon heel cool om te zien wat ze ermee die in haar. Ja. Tof dat ze er is. En tof dat ze er binnen. De hele uitsturing lang nog al je bijdragers van de skaafsessies.